Achter de Winselerhof ligt een klein, dicht begroeid moeras waarin de Strijdhagerbeek ontspringt. Een gedeelte van het water gaat naar een kleine vijver, terwijl de rest langs de vijver via een watervalletje het beekdal instroomt. De beek stroomt van zuid naar noord, dicht langs de gemeentegrens met Kerkrade. Het eerste gedeelte van het beekdal wordt hier bepaald door een gave oosthelling, die overwegend met jong loofbos is bedekt. Dit gedeelte van de beek is in te delen bij het boreaal-montane type. Dergelijke bronbeeksituaties komen in Nederland nog hoogst zelden voor. De gehele beek bezit een zekere intimiteit en een hoge mate van en is slechts oppervlakkig door menselijke activiteiten beïnvloed. Hier en daar komen langs dit gedeelte oudere opstanden voor, van geringe omvang. Ten oosten van de Overste Hof vloeit de beek in een reeks van vijvers, telkens met een watervalletje overstromend in een volgende vijver. Ten westen van de Overste Hof ontspringt een zijarm van de Strijdhagerbeek. Op deze zijarm komen we straks nog terug. We volgen nu de vijverreeks welke doorgaat tot het kasteel Strijdhagen. Aan de laatste vijver ligt een oude watermolen. Deze zeer mooie watermolen van het in Nederland zeldzaam bovenslagtype wacht op restauratie. Wij volgen de beek tot waar de reeds eerder aangehaalde zijarm in de beek vloeit. En wij gaan nu eerst langs deze zijarm die hier kort bij de samenvloeiing door een aantrekkelijk, vochtig tot drassig weiland slingert. Een aantrekkelijk bron- en kwelmilieu.
Landschappelijk gezien is dit sterk meanderende beekgedeelte zeer belangwekkend, vooral door de diepe insnijdingen, door afgeronde delen van rijk loofbos en lintvormige boomgroepen van verschillende ouderdom. Direct aan de beekloop staan een aantal zeer oude zomereiken en beuken. Dicht bij de Overstehof verlaten wij nu de zijarm en gaan verder bij de samenvloeiing met de Strijdhagerbeek. Dit gedeelte vanaf de oude watermolen is landschappelijk zeer fraai. Het westelijk, flauw glooiende beekdal wordt agrarisch gebruikt. De oostelijke oever is aspectbepalend voor het landschap. Ze is tamelijk steil en bedekt met bos, hetwelk hoofdzakelijk bestaat uit esdoorn en fijnspar, met op het plateau een fraai eikenbos. Hier is een zeer geaccidenteerd terrein met een hoge landschappelijke intimiteit en waarde. Het totale gebied Strijdhagerbeekdal is in ecologisch opzicht bijzonder waardevol. De beek ligt in een asymmetrisch dal en heeft sedert het Holoceen diep ingesneden in de hoogterrasafzettingen van Simpelveld. Landelijk en provinciaal wordt het dal van de Strijdhagerbeek biologisch en geomorfologisch als waardevol erkend. Het blijkt dat delen hiervan van nationale betekenis moeten worden geacht. Bij de Oude Hopen verdwijnt de Strijdhagerbeek in de riolering.